Als we nu geen afscheid van je kunnen nemen, dan moet je maar terugkomen. Ja, Toch? ja daar, Dat is een mooie gedachte. voordat ik wegga zal ik even bij Edwin en bij Mark aankloppen. Dit zijn dingen die niet zo heel vaak gebeuren of dat je niet heel vaak meemaakt. Maar ja, het is nu eenmaal zo. En ja, hoe lastig het ook is, je hebt ermee te dealen. Ik denk dat iedereen hier in de omgeving Amsterdam wel ja, op een andere eindslot had gehoopt. Maar dat is helaas niet zo. Zit je dan, met name jij, dan niet ontzettend te balen ook in die afgelopen tijd dat je thuis zit? Een verlangen naar voetbal. Tuurlijk. Aan de ene kant heb ik natuurlijk ook het gevoel van ja, liever het seizoen afgemaakt. Aan de andere kant is er bij mij toch ook wel zoiets van, nee, ik heb al bijna 2 tot bijna 3 jaar ook geen rust gehad. Dus ik denk dat ik wat minder misschien verlang naar voetbal dan de rest van die jongens. Die natuurlijk wel elke zomer wel rust hebben of wat lange vakantie hebben. Dus ja, bij mij weer is het een beetje op Gemengde gevoelens, ja. op gemengde gevoelens, ja. De KNVB heeft ook besloten dat Ajax weliswaar als eerste eindigt, maar geen landskampioen wordt. Is dat niet ook echt pijnlijk na zo'n seizoen? Zeker. Ik denk niet alleen voor mij, maar als ik dan ook naar de rest van de jongens kijk, dat is gewoon heel pijnlijk. Of voelt het ergens wel als een kampioenschap? Je staat Nee, eerste. want er wordt ook geen schaal uitgereikt uiteindelijk, weet je. En kijk, natuurlijk is het voor mij dat ik dan aan het eind van het seizoen vertrek, dus dan had ik het wel heel mooi willen afsluiten. En voor bepaalde andere jongens in de selectie is het nog een beetje onduidelijk wat er gaat gebeuren. Dus dan praat ik puur nu een beetje voor mezelf. Dan is het wel heel zonde dat je het niet heel goed kan afsluiten natuurlijk. We wisten al dat je wegging naar Chelsea. Iedereen hoopt op een geweldig afscheid van Hakim Ja. Ziyech in Amsterdam. Hoe moeten we dat nu gaan doen? Ja, dat is voor mij ook een beetje lastig in te schatten. Maar ik heb op dit moment geen flauw idee. Het is toch ook een beetje verdrietig. Zeker na die laatste seizoenen van jou bij Ajax. Je groeide uit tot de beste speler. Geweldige klik met de fans. Ja, En dan, dag, tot ziens. ja zoals het er nu naar uitziet, loopt het wel zo. Alleen dat is wel heel zonde, ja, natuurlijk. Je had nog van alles willen zeggen tegen de fans. Je had nog wat willen laten zien. Tuurlijk, daar hadden we nog heel veel tijd voor natuurlijk. En natuurlijk is het dan nu vooral omdat ik dan achteraf terugdenk. Ook nog zonder dat ik nog die blessure opliep, waardoor ik nog wat wedstrijden heb gemist. Ja, dat valt nu allemaal een beetje, ja, dat denk je nu allemaal een beetje aan. 68 minuten uit bij Heerenveen. Ja, wat waren het laatste? Ja, wat Ja. zegt de omgeving daar ook over? Je teamgenoten en zo. Nou ja, ik sprak Quincy laatst en die stuurde mij toen een appje in de De ochtend. connectie, ja, ook dat. We hebben onze laatste wedstrijd gespeeld. En ja. En ja. Zijn dan dat hij hoopt dat in de toekomst nog samen te spelen. Dat was onze... ik zei nog tegen hem wederzijds. Maar ja, of dat gaat gebeuren, dat werd alleen God. Is het al enigszins duidelijk over wanneer je dan bijvoorbeeld naar Londen vertrekt om daar aan te Nee, sluiten, contact met Chelsea? Nou, de contact is er wel. Ik heb gewoon wel contact met de trainer en dat soort dingen. Maar ja, voor hun is het ook nog een beetje onduidelijk wat er daar gaat gebeuren natuurlijk. En zolang dat nog niet duidelijk is het ook nog een beetje onduidelijk voor mij. Kijk je er nog wel naar uit? Ja, absoluut, dat zeker. Als we nu geen afscheid van je kunnen nemen, dan moet je maar terugkomen. Ja, Toch? ja daar, Dat is een mooie gedachte. voordat ik wegga zal ik even bij Edwin en bij Mark aankloppen. Maar je moet hier toch een keer in een volle arena nog zwaaien naar de fans en zo. Ja, nee, ik denk dat dat vast wel gaat gebeuren. Alleen ja, op dit moment is dat even ver weg, maar ik weet wel 100% zeker dat dat gaat gebeuren.